Dan gaan we nog even naar de sport, of tenminste naar Ajax. Want dit weekend zag ik dit. Ajax-fans scanderen 4 woorden na blamage tegen Sparta. Nou, ik benieuwd natuurlijk, welke 4 woorden dan? Oost, West, thuis best, gezelligheid kent geen tijd. Nee, wij willen Ajax zien. En dat werd dus geroepen na de wedstrijd. Dus ze hadden net 1,5 uur Ajax gezien en toen riepen ze, wij willen Ajax zien. Dus of de fans van Ajax vinden hun club zo goed spelen dat ze er geen genoeg van kunnen krijgen, of er is iets anders aan de hand. Nou, iemand die daar meer over kan vertellen is onze sportredacteur. Speciaal voor ons hierheen gevlogen vanaf onze sportredactie in Abu Dhabi, Diederik Smit. Laten we meteen maar even met die vraag beginnen dan. Waarom willen de fans van Ajax zien? Ja, nou ja, omdat ze fan zijn van Ajax. Dus ze willen een goed Ajax zien. En de laatste weken was het meer een soort kamp van Koningsbrugge. Kamp van Koningsbrugge? Ja, dat niveau een beetje. Hè? Dat er af en toe best leuke momenten bij zitten. Maar ja, dat je na 90 minuten toch moet zeggen van jongens, het is gewoon niet goed genoeg. En wat is er dan niet goed? Nou ja, waar moet je beginnen? Het is traag. De rol van Jeroen van Koningsbrugge is helemaal niet duidelijk. Want hij is geen kandidaat, maar hij is ook geen instructeur. Hij doet eigenlijk niks. Diederik. Hij heeft wel legerkleding aan. Oké, ik bedoelde eigenlijk Ajax. Ja, nou ja, dat is ook niet goed natuurlijk. Dit weekend dan met heel veel moeite gelijk gespeeld bij Sparta. De nummer 11 van de Eredivisie. Dinsdag verloren met 4-0 van Olympique Marseille. Die zitten niet eens in de Eredivisie? Nee, precies. Nou ja, en zaterdag tegen Sparta was het ook weer heel slecht. Op een gegeven moment stond Ajax 3-1 achter. Heel af en toe was er dan even een moment van klasse, zoals hier in de tweede helft. Mooi schot van Fitz-Jim op de paal uiteindelijk. En ook op de andere paal. Nou ja, dat was dan een spaarzaam hoogtepuntje van Ajax. En op zo'n moment denk je van oké, ze kunnen toch wel wat. Maar ja, stop maar jongens, want dit gaat helemaal niet goed. Dus... Ik wou net zeggen, hoe liep dit af? Nou ja, Sparta scoorde hier uiteindelijk niet. Maar de commentator die schreef wel historie. Namelijk met het langste palindroom uit de Nederlandse televisiegeschiedenis. Kans op 4 en... Nee! Maar dan zou het dus achterstevoren hetzelfde moeten klinken. Ja. Hebben we dat ook? Wel grappig. Ik zit zo te kijken. Als je Ajax achterstevoren afspeelt, waren ze best goed. Ja, nou ja, hierna had Fitz-Jim nog een hele knappe aanname van een bal die 2 keer tegen de paal was gekomen. Maar goed, uiteindelijk 3-3 gelijk, 2 punten verspeeld. En dus de trainer, John Heitinga, nog verder onder druk. Ja, en hebben de spelers dan wel vertrouwen in hem? Nou, dat is best interessant. Ze vroegen dat aan de aanvoerder, Davy Klaassen. Hier, Klaassen beschermt Ajax-trainer Heitinga, maar er is weinig vooruitgang. Maar ja, wie is er verantwoordelijk voor de vooruitgang van een team? Dat is de trainer. Je kan toch niet zeggen, het ligt niet aan de trainer. Het ligt gewoon aan de opstelling en de tactiek en de coaching. En de wissels, daar hebben we ook nog een beter iemand voor nodig. Maar het ligt niet aan de trainer. Nee, maar als je dit zo hoort, dan lijkt het ontslag van Heitinga een kwestie van tijd, toch? Ja, hij is eigenlijk ten dode opgeschreven. En ik zat er gisteren ook over na te denken van... ja, hoe moet je nou de situatie van John Heitinga omschrijven? En ik dacht ineens... ja, de Engelsen die hebben daar een heel mooie term voor. A dead man walking. A dead man walking. Ja. Oh ja, mooi gevonden. Dankjewel. Ja, ik moest er ineens aan denken, want het is zo, dat is wel precies wat het is. En als je ook hoort hoe er de laatste maanden over John Heitinga gesproken wordt... ja, dan is iedereen op zijn eigen manier best kritisch. Als ik naar Heitinga kijk, Heitinga lijkt mij dead man walking. Dead man walking lijkt het op. Ja. Johnny Heitinga is gewoon echt een dead man walking. Voel jij je momenteel een dead man walking, wat er gezegd wordt? Die heb jij van iemand anders? Of Die heb zie je ik die van nu iemand helemaal ter plekke zelf? Nou ja, die laatste had hij dan van mij, maar... Maar is de kritiek terecht? Voor een belangrijk deel wel. Ja, dinsdag verloren ze dus met 4-0 van Olympique Marseille. En toen heeft hij gewoon de verkeerde tactiek gekozen. Want vooraf werd al gewaarschuwd... Marseille heeft heel snelle aanvallers. Dus iedereen zei, ga niet te ver naar voren met je verdedigers. Hier op Voetbal International, wat Ajax niet moet doen... is agressief toehappen. Tenzij John Heitinga denkt dat zijn verdedigers goed genoeg zijn... om met 50 meter in de rug 1-op-1 te verdedigen. Nou, ik zet dinsdag de tv aan, 6e minuut, zie ik dit. Ajax in het blauw, Marseille heeft de bal... en de verdedigers van Ajax staan tegen de middenlijn aan... met dus letterlijk 50 meter in hun rug. En wat is het risico hiervan? Nou, dat iemand op play drukt
Dan krijg je dit. Het ligt helemaal open. Vrije doortocht. Nou ja, dit is dus precies waar iedereen van tevoren al voor waarschuwde. En dan sta je in de 6e minuut met 1-0 achter. Ah, dat is wel echt een heel slechte start. Ja, en na 12 minuten werd het al 2-0. En dat was de slechtste start voor Ajax in een Europese wedstrijd sinds 1958. Sinds 58, oké. Maar dan was het in elk geval niet de slechtste start ooit. Nee, maar na 25 minuten stonden ze 3-0 achter. En vanaf toen was het wel de slechtste start ooit. We kunnen wel even kijken wat John Heitinga zelf vond van die start. Ja, ik moet de jongens een compliment geven. Ik denk dat je goed start. Dan krijg je gelijk een goal tegen. Ik zeg, daar geef je 2 goals weg. Ja. Hij geeft zijn spelers complimenten voor de slechtste start ooit. Ja. En deze vond ik ook wel mooi. Ja, dan geef je 2 goals geef je cadeau weg. En dan wordt op dit niveau wordt het afgestraft. Maar als je een goal tegenkrijgt, dan is dat toch al de afstraffing? Ja. Ja, als je in de keukenkampioen-divisie een goal tegenkrijgt, dan wordt het nog wel eens door de vingers gezien. Maar op dit niveau wordt een tegengoal echt afgestraft. Ja, nou, dat blijkt maar weer. Maar hoe moet het nu verder met Ajax? Nou, ze gaan wel ingrijpen nu. Ze willen een extra assistent-trainer die Heitinga kan helpen met het tactische gedeelte. En technisch directeur Alex Kroes die krijgt een adviseur naast zich, die zal meekijken met het transferbeleid. Dus dat is nu de oplossing. Extra persoon die gaat meekijken met de technisch directeur en een extra assistent die gaat meekijken met Heitinga. Oké, dus de belangrijkste mensen die krijgen er een persoontje bij. Ja. En is dat genoeg? Krijgen de fans van Ajax dan weer Ajax te zien? Nou, ik denk dat daar meer voor nodig is. Je zult uiteindelijk ook moeten kijken naar de spelers. Hier, als je kijkt naar het elftal dat Ajax nu heeft, dan is er op een aantal plekken echt wel verbetering nodig. Begin ik even bij de keeper, Jaros. Die is wel goed, maar het zou voor hem bijvoorbeeld heel fijn zijn als achter het doel Thibaut Courtois zou staan. De keeper van Real Madrid, beste keeper van de wereld. En dat die dan even kan meekijken, hè? Want die heeft misschien een paar goede tips. Rechtsback, Anton Guy, schat van een jongen. Maar misschien wel heel prettig als Denzel Dumfries met hem kan meekijken aan de rechterkant. Aan de linkerkant heb je Owen Wijndal, heeft ook een moeilijk seizoen. Maar stel je nou voor dat Nathan Ake hem langs de lijn gewoon een beetje kan vertellen wat hij moet doen. Mika Gods, nou, er zit ook echt veel potentie in, maar kan nog veel beter. Als iemand hem af en toe wat advies geeft, iemand die dat heel goed zou kunnen, denk ik, is Kylian Mbappé. Die heeft zelf ook nog op hoog niveau gevoetbald. Nou, Wout Weghorst is al heel goed, maar misschien dat Lionel Messi met hem wil meekijken. En zou het niet fijn zijn als Lamine Yamal af en toe tegen Steven Berghuis zou kunnen zeggen van, joh, heb je nog overwogen om die bal op weergeloze wijze in de bovenhoek te draaien? Ja, dan heb je wel een elftal waarmee je echt bij de beste 5 zou kunnen eindigen. Oké, maar ik vraag me wel af, ik zie Messi en ik zie Mbappé. Maar zijn die mensen niet allemaal heel druk? Zeker. Deze mensen hebben allemaal al een baan. Ja, dat moet ik er wel echt bij zeggen. En ja, Ajax heeft op dit moment geen geld, dus het zou echt op vrijwillige basis moeten. Oké. Dus het zou kunnen dat dit niet lukt? Nee, ik denk dat je daar heel sterk rekening mee moet houden. Oké. Dan denk ik eigenlijk dat John Heitinga een dead man walking is. Nou, dat zeg je heel mooi. Oké, dankjewel. Diederik!